Dus mijn sneeuwen, onder sneeuwen is geboren. 4 stuks? Ja, 5. De ben 3, die ben even lichter. De 2, die ben even groter. En nou ja, die rijden wel, die krijg ik niks bij. En die 3 lichten, die voer je wel wat bij. Maar ja, normaal had het in mei, dan is er wel gas. En dan had de mem, ik vaak zei, meer melken. En dan, nou dan, als het goed is, dan kun je ze wel groot krijgen. Maar ja, in januari is dat wat anders. Wij het nog nooit mooi maken. Want meestal die betietlammen in januari, die brengen minder lam als die in maart lammen. Dat is gewoon, nou ja, echt de natuur. Wij skipmelken, simmerdag. En dan maken we 50 skip, dat ben dus de eerste 50 die nou lammen. En die lammen dan, nou de eerst 14 aan van januari. En dan voor je lam beks. En dan ga je met maat als zogelam voort. En dan beginnen we te melken. Daarom hebben we sabbateit. Nee, de mem is hartstikke best. Maar ja, als je bevallen van 5 lam, dat komt er al op aan. Normaal wij hebben 2, enkel 3. Maar als je 4 brengen, dat neemt wel echt van de mem. Ik zie altijd naar de lammer uit. Dat vind ik de mooiste tijd van de skip. Ja. Ze rekt hem zo mooi, zo maakt ze het van, ze rekken. Ja, zie je zo goed? Dan ben je zoen. Ja. Maar zie je het al genoeg van de mem gewoon. En dan, ja, als wij zeggen binnen jou is ik deel, no? Ja, hè? Ja, no?